bestaande materialen in elkaar gebouwd. De afloop is die eruit elkaar te halen en gaan alle materialen weer terug naar bedrijven in het Westland en anderen die deze materialen gebruiken. In dat gebouw kan straks ook gegeten worden. Dit is een keukenontwerp van Jim Hendricks, de kok die we hebben gevraagd om tijdens Erasmusveld te koken. Hier zie je Jim. Dit is een van zijn menu-suggesties. Het bedrijf wat 2 weken lang voor u gaat koken in Vloerpunt Erasmusveld, dat heet Conserve.nl. En het is een soort knipoog naar grootschalige voedselproductie. Maar wat hij gaat doen is met heel lokale ingrediënten hele bijzondere menu's maken. En zoals u hier ziet, dat is een sperrips van duinschaap, lamsoor, duindoren, eigen jus en olie van helmgras en duinzand. Het zijn